Waar zijn we nu weer beland? Oh, zijn we er alweer lekker? Boze. Zo, kijk eens. We zijn aan het doorlopen. Oh, filmpremière van Madagaskar. Oh, dat muziekstuk is zo mooi, hè? Door wie wordt er ook gespeeld? Ja, die kennen we toch? Job Clement. Oh ja. Die kennen we allemaal. Kennis. Yeah. Dus vertel, laat het zien. Waar speelt hij? Ja, wacht even. Even een mobieltje. Hij is nu aan het spelen? Nu? Ja? Kan niet. Jawel. Ja. Oké, dan moeten we dan opschieten. Ja. Hopla. Hier is Job Clement met het muziekstuk Madagaskar.